Sportschoolhouder Arie Boomsma en zijn net geverfde haar zaten aan tafel bij Margriet van der Linden om voor de zoveelste keer te pleiten voor de heropening van de sportscholen. Want sporten is gezond, vat Angela de Jong zijn verhaal samen in het AD. En de rekeningen van Arie moeten natuurlijk ook betaald worden, maar dat zei hij er niet bij. Angela wil hiermee zeggen dat Arie gewoon handelt uit eigen belang. Hij bewoont een miljoenenboerderij in Abcoude en als zijn sportscholen over de kop gaan, dan kan hij daar natuurlijk zijn biezen pakken. Op zich had hij best een sympathiek verhaal, zegt de opiniediva in het AD. Maar, ik kreeg een wegtrekker toen hij op de vraag, niet van Margriet overigens, natuurlijk niet, maar van een andere tafelgast, of hij bereid is om QR-codes te controleren aan de deur, begon te sputteren over hoe belangrijk sporten is voor antivaxxers. Daar heeft Angela geen enkel begrip voor. Volgens Arie zijn antivaxxers over het algemeen laag OP geleid en dik, en die mensen wil hij niet weigeren. Angela, tja, alsof die laaggeletterden een zuid als salaris verdienen en zich het lidmaatschap van zijn luxe Amsterdamse BNR gym kunnen veroorloven. Maar gelukkig voor Arie zat hij bij hem, dus hoefde hij een dergelijke kritische vervolgvraag niet te vrezen, besluit de opiniediva getergd. De column van Angela, waarin ze ook nog uit haar slof schiet over de coronamening van René van der Gijp, kennelijk heeft ze die van Wilfred Gené nog niet gehoord, kunt u lezen op de AD-site.